Hier is de Moesnos en we zijn bij de Betonjestampers op zaterdag 6 februari, 14:30. Ik geef het woord aan Theo Aproof. Ja, beste kijkvrienden, we zijn hier weer bij de Betonjestampers. We zijn in deze schuur al drukker geweest met de vierde ploeg. En ze hadden ons gevraagd of wij weer het een en ander uit willen leggen. Dit jaar wonen wij de Moeslandse carnaval weer een beetje promoten. Oh. Wij willen het Moeslandse carnaval toch nog meer gaan promoten. Het is al eigenlijk allemaal op en top, maar we willen toch meer mensen stimuleren om niet langs de kant te blijven staan, maar om toch mee te doen en meelopen en schik maken en erbij met z'n allen. Ja, hoe beelden een promotieteam ooit, zouden we zeggen? Ja, dat is voor ons ook nog een heel probleem geweest om dat te bedenken. We zijn maar begonnen met een Prins Carnaval. En daar hebben we maar een, ons oude as die staat er nog steeds voor. Daar hebben we maar poppen aangehangen en dat draait op en neer. En dan moet de zaak toch weer aan het rollen brengen. Je ziet hier, hier die middelste pupke, die is de opene moespot. Ja, dat draait dan allemaal om de moes en je hebt weer een paar vrienden bijgehaald. Die draaien en slingeren allemaal op en neer. En dat moet dan zo goed vol als het promotieteam zijn. Ja, ja. Ik weet niet of je al aan het filmen bent, Jan. Ja, ja. Dan hebben we hier onze prinskop. Het is een hele joeken geworden, maar je kunt van de voorkant nog niet stik zien dat het een prins is. Maar ja, hij heeft een beetje ezelzorgen. Kijk, dan moet ik wel een beetje de ezel zijn en een prins worden, want je wordt overal voorgespannen, zou ik maar zeggen. Maar we hebben ze mooi mogelijk gemaakt om toch in zo'n goed mogelijk daglicht te zetten. Hey, maar van de wagen, dat pupje dat draait alleen rond, maar hij staat nou een beetje mis in de rug naartoe. We kunnen er niet zo vol van zien, daar komt nog een cupje op. Dat is al gemaakt, is al geschilderd, stel kant en kloor uit de gevarenlinie. Ja, door achter hier zijn ze nog de fijne hand in kruis aan het leggen. Dat is heel belangrijk en daar hebben we een gevoelig vrouwtje voor gevonden die pas getrouwd is. Die weet al precies te zitten voor. Dat moet geen enkel probleem zijn. Vind je het nog fijn, Karin, wat je door aan het doen bent? Of je het nog fijn vindt door in de kruis? Nee, maar hij spartelt nog steeds niet tegen, dus dat is nog helemaal geen punt. Ja, en dan springen we mee op over van de voorkant hier naar de achterkant. Dit is dan eigenlijk de achterkant van de wagen. Hij is er nog op het laatste moment is hier bijgekomen. We hadden het gelijk gemaakt en ze vonden het weer niet groot zat. En daar hebben we in discussie gehad. En er zijn vol woorden en vol flessen overheen gegaan, voordat we het over overeens waren. En ze hebben maar gezegd, we maken nog maar een pupje bij. Een klein. Dat is dus niet gelukt, want klein is onze sterkste kant niet. We hadden er een beweging in gemaakt, maar die is helaas afgebroken. Maar we hebben hem thuis had getest. En we hebben volgende week hebben een kleine abortus gepleegd. En we hebben er een piano onder gemaakt. Zo dat er geen man meer bij kan komen om er nog iets in te doen, eventueel. Ja, die moet dan achter aan de wagen en dan ga je van links naar rechts op en neer. Ook weer een cupje van het promotieteam, hij hangt op kop. Het is ook de bedoeling dat je nog een optocht op kop blijft hangen en dat zo op en neer slingert en dat het publiek er een beetje voor terug gestaan en ze toch van onder een indruk blijken te zijn van wat er allemaal aan kan gewaaid. We hebben ook een speciaal verzoek gedaan om helemaal vooraan in een optocht mee te kunnen in verband met ons promotieteam voorop. Maar ja, we hebben terug hier dan bij diezelfde kop nog. Ja, we waren kijken en vertellen dat je op kop hing en zo en al. Ah ja, we hopen dat het een mooie cup wordt straks als hij helemaal geschilderd is en dat hij goed werkt en alles. En dat jullie er ook allemaal over tevreden bent. En dat je zult zeggen van, het staat netjes in elkaar. Tosje Stampers Moesland promotieteam. Hier, daar zijn wij. Met 27 man sterk. En een enkele vrouw. Wat was je lamp warm, joh? Nou, we hebben mooi eruit. Ja. Kijk, goed zien. En dan hebben we vol bijgewerkt, niet? Ja, ik doe spullen, Jan. Kijk, ah, dat heeft niks nog. Mag ik nog een beetje zo dan?
allemaal in die lijn. We hebben al drie gehad. Ja. En dat moet ons is niet. En dat moet allemaal op iemand. Ja, we hebben maanden al over dat geweest. Maar het was een huis gedaan. Ik ben hier wakker van mij. Ja, we zijn onder andere over. Nee, ik blijf dan juist. Dus wil je koffie? Nou, dat is een koffie. Ja. Microfoon. Ja. Welke suiker erin? Ja. Jokie, ja. Koffie? Ja. Doe een ring nou. Is de binnenkant er even inkijken? Oh, ja, neem ik aan. Heb je iets gevonden? Nee, die douche hier ook in. Nee, dan is het dik van de deur, hè? Ja, die zit te dik, ja. En hier. Ja. Kunt u wel met de nok nog meelopen? Dit is een mooi gevaar of zo. Dan water. Bye.
gaan zonder enige twijfeling. Graag het woord aan onze prins Hasj de Liefste. Moesakjes. En Moesakinnekes, het hoogtepunt van de Moeslandse carnaval. Henk had het net al gezegd, de finale. Nou zijn er nog twee clubjes die misschien wel het hardste gejuicht hebben van allemaal, maar die nog niet hier hebben gestaan. Toch wil ik ze allebei even hier hebben. De Bierveldjes en de Patijzenstampers.
zesde Moussakinnekes of dat je vierde, derde, tweede of eerste wordt, dat is dus maar een minimaal verschil. Heel erg bedankt voor jullie bijdrage. Van harte gefeliciteerd, Betozi Stamperkes. Eerste prijs, carnaval 1988. Graag het woord aan Prins Hars de Ruste. Zojuist is ook alweer een foto binnengekomen van de tweede prijs hier in de Moeslaatskoppen. De Betozenstampers. Proficiat. Omdat je feest is in het Moesland, ben ik toch de Betozenstampers er even bij houden. Je wil er net zo goed bij, even een beetje plaats maken, want de eerste prijs is natuurlijk, die is verdiend door de Bierveldjes. Het is net als bij voetballen, soms gebeurt het een of dan het ander, net zoals het uit kan vallen. Klaar met die sport, zo moet het zien, maar het is ook zeker sportief om iemand die gewonnen heeft, toch in de weg toe te leggen. Want hij heeft ze zeker verdiend. Proficiat Bierveldjes. Het is net als bij voetballen, soms gebeurt het een of dan het ander, net zoals het uit kan vallen. Het is een klein beetje sport, zo moet het zien, maar het is ook zeker sportief om iemand die gewonnen heeft, toch in de weg toe te leggen. Want dan hebben ze zeker verdiend.